We zijn nu mee bezig binnen een reservaat van 8 voetbalvelden grut. Dus als dan nijgeest hoe grut dat is, dan wist ik een beetje hoe groot het probleem eigenlijk is. Dat is de oplossing voor het grootvolle verbloe van de schildpaddenopvang in de Harkema. Het is het grootste verbloe van Nederland dat ruimte voor 6000 schildpadden had. Maar als deze aantallen groeien blijven, moeten er grote maatregelen genomen worden. Ik ben eigenlijk met het plan, het masterplan bezig. En dat is eigenlijk een schildpaddenreservaat. Dat is een gebied zeg maar, wat afzetten is, waar de dieren net ontsnappen kennen. En waar ze eigenlijk hun leven gewoon uitjongen kennen. En dus ze worden er voerd, ze krijgen warmte, ze krijgen verzorging. Komt dat hier in Harkema? Helaas, in Harkema hebben we nog geen plak voor. We hebben ook 2 plakken, zeg maar. Ik kan nog net echt vertellen waar het is. Maar in beide gevallen is het ongeveer 10 kilometer hier van Harkema af. Een voorbeeld van het masterplan, dat plakwijze maat voor 50.000 schildpadden, is op het stuit al in de Harkema, maar dan in het Lieds. Nou, wat we hier dus proberen is eigenlijk reservaat 1.0. Daar hebben we ook test van de temperaturen, de voeding, zulke dingen al. Ja. Dus we kunnen eigenlijk nu uitrollen naar reservaat 2.0. Nou ja, dat het gebied natuurlijk volle gutter worden en waar die dieren eigenlijk gewoon een goed leven hebben. Want hoeveel schildpadden zitten in dit reservaat? Op dit moment zitten er ongeveer 2400 schildpadden in het reservaat. En wat is uiteindelijk het streven? We zijn nu mee bezig binnen een reservaat van 8 voetbalvelden grut. Dus als dan nijgeest hoe groot dat is, dan wist ik een beetje hoe groot het probleem eigenlijk is. In steed van een grutter opvangplak kan het verbod op bepaalde schildpadden ook helpen om de drukte te verminderen. Van der Wijk is voor een verbod van wetterschildpadden. Maar een verbod erop is nog net zo makkelijk. Een schildpad wordt gewoon als een product bezoen. Er zit een heel groot verdienmodel op. En dan net zozeer om de schildpad zelf, maar eigenlijk alles wat er omheen zit. Dus de dure bakken die ze nodig hebben, de lampen, de pompen. En dat is een heel groot verdienmodel. Dus de overheid die zei ook gauw van ja, als het goed verzinnen, dan blijven we er gewoon met terug in. En dan is welzijn, dierenwelzijn is gewoon ondergeschikt.